Benieuwd wat er zich achter deze deurtjes afspeelt? Kijk vlug verder. K en Kip. Een verhaal geschreven en getekend door Thomas Nollet. Op een lentedag is het licht en rustig in het bos. De wind fluistert door de bomen. K komt van links. Kip komt van rechts. Bang! Au! Een laars en veren vliegen door de lucht. Sorry, zegt K. Geef niets, dokt Kip. Kip trekt in bij K en maakt een nest op tafel, tussen de oude kranten, koffievlekken en broodkruimels. Kip houdt niet van al die rommel en ze laat er stiekem strontjes tussen vallen. Toch kunnen ze het goed met elkaar vinden. K heeft geen vrienden en Kip ook niet. Nu hebben ze elkaar. K speelt op zijn accordeon en Kip kakelt uren aan een stuk. S'avonds vertellen ze elkaar honderden verhalen. Ze vertellen over vroeger, over nu en over morgen. Ik heb ooit gevochten met een gruwelijk grote beer. Ik was sterker, vertelt K. Ik heb ooit 10 eieren op een dag gelegd, zegt Kip. 10, echt waar, ik zweer het je. Ik geloof je, zegt K. Liegen is voor losers. Zullen we samen opruimen? Vraagt Kip. Ach, morgen is er weer een dag, zegt K. K en Kip kennen elkaar elke dag een beetje beter. Af en toe trekken ze er samen op uit naar het meer bij de berg. In het midden van het meer kunnen ze bijna het einde van de wereld zien. Hier kom ik tot rust, zucht K. Grrr, hier komt een krokodil, roept Kip. Grrr, ik ben een gruwelijk grote beer, roept K. Ze lachen, praten en drijven. Als er veel wind is, laten ze de vlieger op. Ze laten zich voorttrekken over het water, door de lucht. Kijk uit, K, zegt Kip. Of we botsen nog tegen een rots. K ziet niets, K hoort niets. De vlieger doet al het werk. Ze scheren rakelings langs de rots. Ai, dat was op het nippertje. Laten we de schat van het gezonken schip zoeken, roept K. Wij zijn piraten, kakelt Kip. Onder water is het stil.
Woorden veranderen in onbegrijpelijke klanken. Met handen, vleugels en zwemvliezen praten ze met elkaar. Het is moeilijk. Onder water is de wereld anders. Veel is onduidelijk. Ze vinden geen schatten. Ze raken hun adem kwijt. In de herfst worden de dagen donkerder en natter. In de winter wordt het koud. Heel erg koud. Ka en Kip sprokkelen hout. De sneeuw bedekt alles en ze vinden niet genoeg hout om zichzelf en elkaar te verwarmen. Ze zijn moe. Te moe om te praten, te moe om elkaar te zien. Ze zijn bang. Bang om alleen te zijn. Bang om met twee te zijn. Wat denkt Ka nu? Vraagt Kip zich af. Waarom zegt Kip niets? Vraagt Ka zich af. Hoe moeten we verder? Vraagt Ka zich af. Moeten we samen verder? Vraagt Kip zich af. De maan maakt alles zichtbaar. Als ze dat willen, kunnen ze elkaar zien. Opeens is het huis te klein. Ruim je spullen op, roept Kip. Veeg jij je eigen rotzooi maar op, roept Ka. Boos marcheert Kip het huis uit. Ze laat overal een kwakje vallen. Zo vind ik straks de weg terug, denkt ze. En wie mag er weer met stoffer en blik achter Madame Poulet aanrennen? Gilt Ka. En dan vallen er veel harde woorden. Ze tuimelen over elkaar heen. Er is geen houden meer aan. Trol, stinkert, tuinkabouter, krielkip, blauwe berenbal, kip zonder ei, uilskuiken, loser, plop, zwarte paddenstoel, lelijke oude dwerg, slons, soepkip, kabouterverdriet, kip zonder kop, mannetje van niets, luizenbol, scheidmachine. Ga weg, laat me met rust, ik wil niet meer. Genoeg, het is voorbij. Gedaan. Elk woord komt hard aan. Elk woord trekt hard en zwart door hun lijf. Ka raast als een tornado door de kamer. Hij ruimt alles op. Hij zet alles op zijn plaats. En ik, roept Kip, ik wil mijn plek terug. K
kip vertrekt. Haar hart doet pijn. Ka blijft achter. Zijn hart doet pijn. Ze voelen zich ziek, misselijk. Hun lijf zit vol ijskoud verdriet. Blijf, roept Ka ineens. Hij schrikt er zelf van. Wil ik dat wel? Vraagt hij zich af. Maar dan weet hij het zeker. Ga niet weg, roept hij nog veel luider. Kip kijkt om. Al die lelijke woorden, zegt Ka. Die gaan niet vanzelf weg, weet Kip. We zoeken nieuwe woorden. Lieve woorden, zegt Ka. Lieve grote kabouter, probeert Kip. Mooie blauwe kip, fluistert Ka. Ze kijken elkaar in de ogen. Ze zien het rood gloeiende verlangen naar elkaar. Ze blozen van kop tot teen en van kam tot poot. Ka opent zijn armen. Kip slaat haar vleugels uit. Ze zijn vrij. Ze zijn verliefd. Nu ruimen ze samen op. Geen rotzooi meer in huis. Geen oude kranten, koffievlekken en broodkruimels op tafel. Er vallen geen stiekeme strontjes meer. Ka speelt op zijn accordeon en Kip kakelt uren aan een stuk. En? Ka en Kip leven nog lang en ze zijn erg vaak gelukkig.